Are you a sushi fan? Origami Sushi Bar. Origami Sushi Bar is a restaurant at the Boulevard of Sea Aquarium Beach. You can enjoy your lunch or dinner at our terrace with beautiful sea views. Come and enjoy the new Caribbean sushi. Origami is offering you all-you-can-eat sushi for only $20, only on Monday and Thursday. Visit the Origami at Mambo Beach Boulevard to give you the best service you deserve. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Veel gevangenen in de SDKK zijn bezorgd. Ze willen zich kunnen beschermen tegen het coronavirus en daarom hebben ze familieleden mondkapjes op laten sturen. Maar die mogen ze van de directie niet gebruiken. Dat meldt de Extra vandaag. Ook veel gevangenisbewaarders zijn bezorgd, zeker sinds afgelopen zaterdag een personeelslid positief testte. Vanmiddag vindt er een informatiesessie plaats voor de personeelsleden over de coronabesmetting. Er is opnieuw een besmetting van het coronavirus geregistreerd bij het Curaçao Medical Center. Dit keer gaat het om een personeelslid van de operatiekamer van het ziekenhuis. Eerder bleek een internist positief te hebben getest op corona. Het CMC heeft direct een persbericht uitgestuurd en daarin zegt het dat het personeelslid afgelopen vrijdag positief is getest en dat er meteen de nodige maatregelen zijn getroffen om risico op besmetting voor het personeel en de patiënten te minimaliseren. Curaçao heeft sinds zaterdag 24 nieuwe besmettingen geregistreerd. Zaterdag werden er door de overheid 10 gevallen gemeld, zondag 4 en vanochtend werden weer 10 nieuwe besmettingen geregistreerd. Van die 10 nieuwe gevallen van vanochtend zijn 9 gevallen het gevolg van contact tracing. Dat betekent dat familieleden en vrienden van patiënten zijn getest. In 1 nieuw geval is onduidelijk wat de bron van de besmetting is. In totaal zijn er op Curaçao nu 102 gevallen geregistreerd, daarvan zijn er 55 actief. De politie heeft gisteren in een tuin bij een huis aan de Moonshieweg een vrouw bewusteloos aangetroffen. Uit eerste onderzoek blijkt dat ze kort daarvoor ruzie had met haar echtgenoot. Dat leidde tot een vechtpartij en de vrouw werd bewusteloos geslagen. De vrouw is door de ambulancedienst naar het ziekenhuis gebracht. De politie is op zoek naar de man. Bij een ongeluk met een boot zijn gisteren 6 mensen gewond geraakt. Ter hoogte van Baia Beach is een boot het land opgevaren en de politie onderzoekt nu wat er precies is misgegaan. In ieder geval zijn er 6 mensen gewond geraakt, vooral vanwege verwondingen aan hun hoofd en in het gezicht. Een agent in Burger heeft zaterdag een overvaller opgepakt, net nadat hij op straat een telefoon op gewelddadige wijze had afgepakt van een vrouw. De overvaller rende weg nadat hij de vrouw had overvallen, maar de agent rende direct achter hem aan. Uiteindelijk kreeg hij de dief te pakken. De overvaller betreft een 35-jarige man. Het incident vond plaats op de Rouvierweg. De agent in Burger hield de overvaller vast totdat agenten op de plaats aankwamen en hem konden arresteren. De man zit voorlopig nog vast. De Brigada de Seguridad y Formación, beter bekend als de Curaçaose Beveiligingsbrigade, heeft een nieuwe commandant. Dat is Derek James. Hij nam afgelopen weekend tijdens een mooie ceremonie de vaandel van de brigade over van Raoul de Wind. James is 25 jaar en de afgelopen 10 jaar al lid van de brigade. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.